In een klein dorp woonde een meisje dat Sarah heette. Ze woonde in een klein dorp tussen de groene velden. Het dorp was rustig en mooi, maar het leven was zwaar. Sarah's familie was arm. Haar vader was boer. Haar moeder verkocht groenten op de markt. Sarah was pas 9 jaar oud. Maar ze had een grote droom. Ik wil dokter worden, zei ze. Haar vader glimlachte verdrietig. Sarah, dokter worden is heel moeilijk. We hebben niet genoeg geld, zei hij. Maar Sarah gaf niet op. Ik ga hard leren. Ik vind wel een weg, zei ze vastberaden. Ze herinnerde zich een vriendelijke arts. Die arts had haar broer geholpen toen hij ziek was. Dat moment maakte Sarah's wens sterk. Ze wilde mensen helpen en hun pijn wegnemen. Elke dag ging Sarah naar school. Ze had geen schoenen en haar tas was oud en gescheurd. Maar dat maakte haar niets uit. Sarah hield van school en van leren. Haar juf heette mevrouw de Boer. Ze was heel vriendelijk en altijd behulpzaam. Mevrouw de Boer zei vaak: Sarah, je kunt alles bereiken als je hard werkt. 'S avonds, wanneer het dorp stil was, studeerde Sarah. Ze las haar boeken onder een klein lampje dat zwak brandde. Ze wist dat haar droom ver weg was, maar ze geloofde in zichzelf en haar talent. Sarah's reis was begonnen. Ze wilde haar leven veranderen en anderen helpen. Elke ochtend stond Sarah heel vroeg op, nog voor zonsopgang. Ze was klaar om haar doel te bereiken. Ze stopte haar oude boeken in de tas en vertrok naar school. De school was ver weg en Sarah moest een uur lopen. De weg was niet makkelijk. Soms was hij modderig en werden haar voeten vies. Soms scheen de zon heel fel en werd ze moe en dorstig. Onderweg zag Sarah koeien, schapen en hoge knotwilgen. Ze hield van de vogels die in de bomen zongen en van de frisse lucht die ze inademde. Op een dag ga ik met de auto naar school, dacht Sarah hoopvol. Op school had Sarah geen nieuwe boeken of pennen. Haar schrift was klein en bijna vol. Maar ze stopte niet met schrijven en leren. Mevrouw de Boer gaf haar extra bladen als ze meer ruimte nodig had. Dank u, mevrouw de Boer, zei Sarah met een grote glimlach. Mevrouw de Boer zei altijd: Sarah, je bent slim. Blijf hard werken. Na school liep Sarah weer naar huis. Ze was moe van de lange dag. Maar ze was blij, want ze had iets nieuws geleerd. Ook al was de weg lang en zwaar, wist Sarah: het is de moeite waard. Elke stap bracht haar dichter bij haar droom. Mevrouw de Boer was Sarah's juf. Ze was vriendelijk en glimlachte vaak. Ze hield van lesgeven en haar leerlingen helpen. Op een dag zag mevrouw de Boer dat Sarah na de les bleef lezen in een groot boek. Het boek had veel moeilijke woorden. Sarah, waarom lees je dat boek? Vroeg mevrouw de Boer nieuwsgierig. Ik wil dokter worden, zei Sarah met stralende ogen. Maar het is moeilijk. Ik begrijp niet alle woorden. Mevrouw de Boer ging naast Sarah zitten en glimlachte bemoedigend. Sarah, je bent erg slim, zei ze. Ik weet dat je het kunt. Je moet alleen blijven leren en nooit opgeven. Sarah's ogen glansden van hoop en vastberadenheid. Echt, mevrouw de Boer, denkt u dat ik dokter kan worden? Dat antwoord was voor Sarah meer dan een bevestiging. Het was een nieuwe stap naar haar droom. Ja, Sarah, zei mevrouw de Boer met een vriendelijke glimlach. Je kunt alles worden wat je wilt. Droom altijd groot en vergeet niet, ik ben hier om je te helpen. Sarah's ogen straalden van vreugde en hoop. Vanaf die dag gaf mevrouw de Boer Sarah na school extra les. Ze legde nieuwe woorden uit en hielp haar met rekenen, wat Sarah vaak lastig vond. Dank u, mevrouw de Boer,
zei Sarah trots en dankbaar. Ik ga hard leren. Ik zal u trots maken. Mevrouw de Boer glimlachte warm. Ik ben nu al trots op je, Sarah, zei ze. Sarah voelde zich blij en sterk. Met de hulp van mevrouw de Boer geloofde Sarah nog meer in haar droom om arts te worden. Sarah's gezin woonde in een klein huis. Ze hadden niet veel geld. Haar vader werkte hard op de akkers en zijn handen waren ruw en gebarsten. Haar moeder bakte vers brood en verkocht het in het dorp om wat geld te verdienen. Op een avond zei haar moeder: Sarah, we kunnen geen nieuwe schoolboeken kopen. We hebben niet genoeg geld. Sarah voelde zich verdrietig en bezorgd. Ze had boeken nodig om te leren en beter te worden. Maar ze wilde haar ouders geen zorgen geven. Ik deel de boeken met mijn vriendin Amina, zei Sarah dapper. Het komt goed, mam. Na school hielp Sarah haar moeder. Ze maakte het huis schoon en paste op haar kleine broertje, die vaak veel aandacht nodig had. Soms hielp ze haar vader en droeg water van de put, wat zwaar was, maar belangrijk voor het gezin. Ook als ze moe was, maakte Sarah altijd haar huiswerk. 'S Avonds studeerde ze lang onder een klein lampje dat zwak brandde. Op een nacht zag haar vader haar en was onder de indruk van haar inzet. Sarah, je werkt heel hard, zei hij trots. Ja, papa, zei Sarah met vast geloof. Ik wil arts worden. Ik wil later mensen helpen. Haar vader glimlachte trots. Je maakt ons trots, Sarah, zei hij, en Sarah voelde warmte in haar hart. Ze wist dat haar gezin het zwaar had, maar ze was vastbesloten haar droom waar te maken. Ze beloofde zichzelf: ik geef niet op. Ik werk hard voor mijn dromen, hoe moeilijk het ook wordt. Op een dag zat Sarah voor de school. Ze keek in haar schrift, dat oud en versleten was. Sommige bladzijden waren gescheurd en de hoeken waren kapot. Ze voelde zich verdrietig en gefrustreerd toen ze dacht dat andere leerlingen nieuwe boeken hadden. Mevrouw de Boer liep langs en zag haar droeve gezicht. Sarah, waarom ben je zo verdrietig? Vroeg ze bezorgd. Ik heb geen nieuwe boeken of schriften, fluisterde Sarah. Leren is moeilijk, maar ik doe mijn best. Mevrouw de Boer glimlachte begrijpend. Sarah, je bent een slim meisje. Maak je geen zorgen, ik zal je helpen. De volgende dag nam mevrouw de Boer een grote tas mee naar school. Ze gaf hem aan Sarah met een stralende glimlach. In de tas zaten nieuwe boeken, kleurige pennen en een nieuw schrift. Sarah kon het bijna niet geloven. Haar ogen werden groot van blijdschap en een brede lach verscheen. Dat is zo lief van u, mevrouw de Boer, riep ze. Ze voelde zich gesteund en gemotiveerd. Nu wist ze dat ze met hard werken en hulp haar doelen kon bereiken. Deze zijn voor jou, Sarah, zei mevrouw de Boer en gaf haar de tas met een warme glimlach. Je moet blijven hard werken en ik geloof in jou. Sarah's ogen vulden zich met tranen van blijdschap en dankbaarheid. Dank u, mevrouw de Boer. Ik zal mijn best doen, zei ze vastbesloten. Vanaf die dag studeerde Sarah nog harder. Ze beloofde zichzelf: ik maak mevrouw de Boer trots. Mevrouw de Boer geloofde in Sarah. Ze zei altijd: Sarah, je kunt alles worden wat je wilt. Geef nooit op. Op een middag zat Sarah onder een boom in de schooltuin. Ze at haar kleine lunch, een stuk brood en wat water. Het was niet veel, maar het was genoeg voor haar. Een meisje kwam naar haar toe. Ze heette Amina en was nieuw in de klas. Hallo, ik ben Amina. Mag ik bij je zitten? Vroeg ze vriendelijk. Sarah glimlachte en voelde zich meteen beter. Ja, natuurlijk, zei ze. Ze begonnen te praten. Amina vertelde:
Mijn vader heeft hier een nieuwe baan gekregen. Daarom zijn we verhuisd. Ik ben een beetje nerveus. Sarah vond Amina erg leuk. Amina was vriendelijk en grappig. Ze lachte en deelde verhalen over school en hun dromen. Amina zag Sarah's oude boeken en hield ze in haar handen. Je boeken zijn heel oud, zei ze met een kleine frons. Ja, zei Sarah. We hebben niet veel geld voor nieuwe boeken, maar ik leer graag. De volgende dag kwam Amina met een verrassing naar school. Ze gaf Sarah een klein tasje. Wat is dat? Vroeg Sarah nieuwsgierig en vol verwachting. Maak het open, zei Amina met een grote glimlach. In het tasje zaten pennen, een gum en kleurrijke markers. Die zijn voor jou, zei Amina vrolijk. Nu kun je beter schrijven en tekenen. Ik dacht dat ze je konden helpen. Sarah was heel blij en voelde zich vereerd. Dank je, Amina. Je bent een echte vriendin, zei ze met stralende ogen. Vanaf die dag werden Sarah en Amina beste vriendinnen. Ze leerden samen op school en hielpen elkaar met huiswerk. Ze droomden van een toekomst vol mogelijkheden. Op een dag kwam mevrouw de Boer met een grote glimlach het lokaal binnen. Kinderen, ik heb spannend nieuws, zei ze vol enthousiasme. De leerlingen luisterden aandachtig. Hun verwachtingen waren hoog. Er is een wetenschapswedstrijd in de stad. De winnaar krijgt een beurs voor de school, legde mevrouw de Boer uit, en de opwinding steeg. Sarah's ogen werden groot en straalden van vreugde. Een beurs, dacht ze. Dat kon haar familie helpen en haar een betere toekomst geven. Mevrouw de Boer vervolgde: Jullie moeten een project maken over gezondheid of wetenschap. Jullie hebben 2 weken om alles voor te bereiden. Thuis zei Sarah tegen haar familie: Ik wil meedoen aan de wedstrijd. Het is een kans voor mij. Haar vader glimlachte trots en zei: Dat is geweldig, Sarah. We steunen je helemaal. Je kunt alles bereiken als je hard werkt. Sarah werkte heel hard aan haar project. Ze koos voor een poster over schoon water en waarom het belangrijk is voor gezondheid. Amina hielp haar enthousiast. Je kunt mijn gekleurd papier en pennen gebruiken, zei Amina gul. Dank je, Amina. Je bent de beste, zei Sarah dankbaar. Na 2 weken hard werken en teamwork reisden Sarah en Amina naar de stad voor de wedstrijd. Sarah zag veel andere leerlingen met hun projecten. Ze werd nerveus en vroeg zich af of haar werk wel goed genoeg was. Maar ze dacht aan alle steun die ze had gekregen. Wat als mijn project niet goed genoeg is, dacht Sarah. Amina pakte haar hand en glimlachte bemoedigend. Maak je geen zorgen, Sarah. Je hebt hard gewerkt. Geloof in jezelf, zei ze. Deze woorden gaven Sarah wat moed. Toen Sarah aan de beurt was, stond ze voor de jury. Ze legde haar poster uit met veel passie. Ze vertelde hoe schoon water levens kan redden en waarom we het moeten beschermen. De jury glimlachte en knikte, wat haar een goed gevoel gaf. Na lang wachten riepen ze de winnaar uit. De beurs gaat naar Sarah. Sarah kon het niet geloven. Ik heb gewonnen, riep ze blij. Haar familie omhelsde haar stevig en Amina klapte en juichte luid. Sarah glimlachte dolgelukkig. Dit is pas het begin van mijn droom, dacht ze terwijl nieuwe hoop in haar groeide. Na het winnen van de beurs was Sarah erg blij, maar ze voelde ook iets anders: hoop. Ik kan dit, dacht ze. Ik kan dokter worden. Met de beurs kon Sarah nu een betere school in een nabije stad volgen, met veel kansen. Haar vader zei: Sarah, deze school helpt je meer te leren. Maar ze ligt ver van huis, ben je klaar? Sarah knikte vastberaden. Ja, papa, ik ga hard werken en je trots maken. De eerste dag op de nieuwe school was spannend
en een beetje eng. Sarah zag veel nieuwe leerlingen en voelde zich onzeker. Zullen ze aardig voor me zijn? Vroeg ze zichzelf. In de les vroeg de lerares iedereen zich voor te stellen. Sarah stond op en zei: Ik heet Sarah. Ik hou van natuurwetenschappen en ik wil dokter worden. Sommige leerlingen glimlachten vriendelijk. Een meisje dat Leila heette zei: Geweldig, ik hou ook van natuurwetenschap. Laten we samen leren, voegde Leila toe. Sarah was blij met de uitnodiging. Dank je, ik leer graag met je, zei ze, en haar hart vulde zich met vreugde. In de lunchpauze praten Sarah en Leila over hun dromen en doelen. Ik wil zieke mensen helpen, zei Sarah met een glimlach. Leila knikte enthousiast. Ik ook, we kunnen elkaar helpen. Sarah voelde een nieuwe soort vreugde in haar hart. Ze vond nieuwe vrienden en leerde elke dag iets nieuws. 's Avonds schreef ze in haar schrift: Dit is een nieuw hoofdstuk in mijn leven. Ik ga stap voor stap verder. De nieuwe school was spannend, maar ook moeilijk. De klassen waren groter. De leraren gaven meer huiswerk en Sarah moest vaak hard werken. Op een avond zat ze aan haar bureau. Het boek lag open, maar haar ogen waren moe. Ik ben zo moe, dacht ze. Haar moeder kwam binnen en keek haar bezorgd aan. Sarah, je moet rusten, zei ze zacht. Sarah schudde haar hoofd. Nee, mam, ik moet leren. Morgen heb ik een toets. Haar moeder glimlachte trots. Ik ben trots op je, mijn dochter, maar vergeet niet te slapen. Slaap is belangrijk voor je hoofd. De volgende dag ging Sarah naar school. Ze leverde haar werk in en hoopte dat het goed was. Na de les vroeg Leila: Hoe was de toets? Sarah zei: Hij was moeilijk, maar ik denk dat hij wel oké was. Leila glimlachte en zei: Je doet het altijd goed. Maak je geen zorgen. Aan het einde van de week kreeg Sarah haar toets terug. Ze had het beste cijfer van de klas en voelde zich geweldig. De lerares zei: Sarah, je werkt erg hard. Ga zo door. Sarah glimlachte blij. Ze dacht: Hard werken is niet makkelijk, maar het loont. Die nacht beloofde Sarah zichzelf: Hoe moeilijk het ook wordt, ik geef nooit op. Ze wist dat haar droom nog ver weg was, maar ze was klaar voor de weg. Sarah's harde werk liet resultaat zien en ze was trots op zichzelf. Maar soms voelde ze zich op de nieuwe school ook eenzaam, want veel leerlingen kwamen uit rijke families. Ze hadden mooie kleren, nieuwe boeken en zelfs bijles. Op een dag zat Sarah na de les alleen in de bibliotheek. Ze las in haar wetenschapsboek en dacht na over de belangrijke dingen van het leven. Toen kwam er een meisje naar haar toe. Het was Amina, haar goede vriendin. Ze was Sarah niet vergeten, ook al woonde ze nu in de stad. Amina glimlachte en ging naast Sarah zitten. Ik heb je gemist, zei ze. Hoe gaat het op de nieuwe school? Sarah glimlachte terug en voelde zich meteen beter. Het is spannend, maar soms ook moeilijk, antwoordde ze. Ik heb veel huiswerk en er is zoveel te leren. Amina knikte. Kom, laten we samen leren, dan is het leuker. Sarah was blij dat ze weer tijd met haar vriendin kon doorbrengen. Hallo Sarah, zei Amina met een glimlach. Wil je samen leren? Sarah keek verrast omhoog. Echt? Wil je met me leren? Ja, zei Amina vriendelijk. Je bent erg slim. Misschien kunnen we elkaar helpen. Vanaf die dag werden Sarah en Amina studiepartners. Ze maakten samen sommen en hielpen elkaar als iets moeilijk was. Ze lazen teksten en wisselden ideeën uit. Amina vertelde ook over een beursprogramma dat veel leerlingen hielp. Als je je aanmeldt, helpen zij je met boeken en schoolgeld, zei Amina. Sarah's ogen glansden van opwinding. Echt? Dat zou geweldig zijn. Ik zou zo graag nieuwe boeken hebben. Met Amina's hulp
vulde Sarah het formulier in. Ze werkte hard en lette op elk detail. Enkele weken later kwam er een brief. "Sarah, kom eens," riep haar moeder opgewonden. "Je hebt post gekregen." Sarah opende de brief langzaam met trillende handen. Ze las de woorden. "Gefeliciteerd, je hebt een beurs gekregen." Tranen vulden haar ogen van vreugde. "Mam, dat betekent dat ik boeken kan kopen. Ik kan verder leren." Haar moeder omhelsde haar stevig en glimlachte trots. "Ik ben zo trots op je, Sarah. Je hebt het echt verdiend." De volgende dag bedankte Sarah Amina met een stralende glimlach. "Je bent niet alleen mijn vriendin, je bent mijn helper en voorbeeld." Amina lachte en zei: "We helpen elkaar, Sarah. Dat doen vrienden. Fijn dat je de beurs hebt gekregen." De beurs bracht nieuwe hoop in Sarah's leven. Met het geld kocht Sarah haar eerste nieuwe boeken en een stevige schooltas. Op school voelde ze zich trots en zekerder. Sarah studeerde harder dan ooit. Ze hield vooral van natuurwetenschappen. Haar juf, mevrouw de Boer, zag dat en was onder de indruk van Sarah's vooruitgang. "Sarah," zei ze op een dag, "je maakt grote vooruitgang. Volgende maand is er een wetenschapswedstrijd. Wil je meedoen?" Sarah was nerveus, maar ook blij. "Denkt u dat ik kan winnen?" vroeg ze zacht. Mevrouw de Boer glimlachte bemoedigend. "Winnen is niet het belangrijkste. Je best doen telt. Als je hard werkt, lukt het." Sarah knikte en begon met voorbereiden. Elke avond leerde ze na het huishouden. Amina hielp haar met oefenvragen en motiveerde haar. Samen bestudeerden ze de onderwerpen en hadden veel plezier. De dag van de wedstrijd kwam snel. Sarah was een van de jongste deelnemers. De zaal was groot en vol zelfverzekerde leerlingen. Toen Sarah aan de beurt was, liep ze naar voren en haalde diep adem. Ze beantwoordde vragen over planten, dieren en het menselijk lichaam. Haar handen trilden een beetje, maar ze dacht aan de woorden van mevrouw de Boer. "Doe je best." Toen de uitslag kwam, kon Sarah het bijna niet geloven. Ze had de tweede plaats gewonnen. De volgende dag applaudisseerde de hele school voor haar. Zelfs de rector schudde haar hand en zei: "Sarah, jij bent een voorbeeld van ijver en doorzettingsvermogen. Ga zo door." Sarah was ongelooflijk trots, niet alleen op zichzelf, maar ook op haar familie die haar altijd steunde. Ze wist dat dit nog maar het begin van haar reis was. Op school ging het goed en ze verheugde zich op de volgende stappen en nieuwe avonturen. Sarah wist dat ze met hard werk en steun alles kon bereiken. Ze had geleerd dat vriendschap en saamhorigheid veel verschil maken. Ze wilde haar dromen volgen, niet alleen voor zichzelf, maar ook voor haar familie en vrienden. Maar thuis was het leven zwaar. Het gezin had weinig geld en dat maakte alles moeilijker voor iedereen. Op een dag sprak Amina met haar. "Sarah, ik ga stoppen met school," zei ze verdrietig. Sarah was geschokt en kon het niet geloven. "Waarom? Je houdt van school. Je bent zo slim. Je hebt zoveel talent." Amina glimlachte zacht, maar het was een droevige glimlach. "Ik wil dat jij je droom leeft. Jij kunt arts worden. Ik ga werken en het gezin helpen, zodat we rondkomen." De volgende dag begon Amina in een kleine winkel te werken. Ze gaf haar loon aan de ouders om het gezin te steunen. Ze kocht zelfs een nieuwe schooltas voor Sarah, mooi en kleurrijk. Sarah was verdrietig over Amina's besluit, maar ook dankbaar voor alles wat Amina deed. Ze schreef Amina een briefje. "Lieve Amina, dank je voor alles. Ik zal hard leren en je trots maken. Liefs, Sarah." Amina glimlachte elke keer als ze het briefje las. Dat maakte Sarah blij, omdat ze wist dat hun vriendschap sterk was.
Sarah studeerde nog harder. Ze wilde haar familie trots maken en de hoop op een betere toekomst niet opgeven. De school kondigde een grote toets aan. Hij was heel belangrijk. Als Sarah goed scoorde, kon ze een beurs voor de middelbare school krijgen. Mevrouw de Boer zei: Sarah, ik weet dat je het kunt. Leer ijverig. Ik geloof in jou. Sarah leerde elke avond met vastberadenheid. Ze las bij kaarslicht, omdat er in het dorp geen stroom was. Amina zat naast haar en hielp wanneer ze kon. Ze herhaalden de belangrijkste stof en schreven elkaar vragen om beter te oefenen. De testdag kwam. Sarah was nerveus. Wat als ik zak, dacht ze en voelde zich onzeker. Amina omhelsde haar stevig. Ze zei: je bent slim, Sarah. Geloof in jezelf. Je hebt hard gewerkt en dat zal zich uitbetalen. Ik geloof in jou. Sarah liep het klaslokaal binnen en voelde zich opgewonden. Ze zag de andere leerlingen, die ook nerveus waren, en haalde diep adem. Ze las elke vraag nauwkeurig en concentreerde zich. Ze dacht rustig na en schreef zonder zich te laten afleiden. Toen ze klaar was, glimlachte ze opgelucht. Ze wist dat ze haar best had gedaan, wat er ook gebeurde. Een week later kwamen de resultaten. Mevrouw de Boer riep Sarah naar voren. Sarah, je hebt de hoogste score. Je bent een van de beste leerlingen. Sarah kon het niet geloven en rende blij naar huis. Amina, ik heb het gehaald, riep ze. Amina wachtte al en omhelsde haar stevig. Ik wist het. Je hebt het verdiend, Sarah. Je werkte zo hard voor je droom. Nu kon Sarah naar de middelbare school gaan. Haar droom was een stap dichterbij. Sarah begon de middelbare school in de nabije stad. Die was veel groter dan haar dorpsschool en alles was nieuw. Sarah was enthousiast, maar ook nerveus. Ze zag nieuwe gezichten en een grote school vol leven. Er waren veel klaslokalen en veel meer leerlingen dan vroeger. Sarah voelde zich klein en verloren, maar ze wist dat ze sterk moest zijn. Ze wilde haar droom waarmaken en arts worden. Ze dacht aan de steun van Amina en mevrouw de Boer. Dat gaf haar motivatie om door te gaan. Veel leerlingen hadden mooie kleren en nieuwe tassen. Sarah's kleren waren oud en versleten en ze voelde zich vaak ongemakkelijk. Ze had maar 1 schrift en dat was bijna leeg. Het maakte haar verdrietig dat ze niet meer had. Sommige leerlingen lachten om haar en fluisterden achter haar rug. Maar Sarah gaf niet op. Ze leerde hard, elke dag en elke nacht. De leraren zagen dat en prezen haar vaak. Sarah, je bent erg slim, zeiden ze met vriendelijke stemmen. In de lunchpauze zat ze vaak alleen onder een boom. Ze miste Amina en haar kleine dorp. Het was stil en eenzaam en soms voelde ze zich verdrietig en verloren. Maar ze herinnerde zich haar droom. Ik wil dokter worden, fluisterde ze zacht tegen zichzelf, en dat gaf haar kracht. Op een dag ging een meisje naast haar zitten. Hallo, ik ben Julia. Hoe heet jij? Vroeg ze vriendelijk en keek Sarah recht aan. Ik ben Sarah, zei ze verlegen en keek naar haar bord. Julia glimlachte en straalde warmte uit. Laten we samen eten, dat is leuker, zei ze. Julia werd Sarah's eerste vriendin op de nieuwe school. Ze hielp haar met leren en legde moeilijke opdrachten uit die Sarah vaak lastig vond. Al snel vond Sarah nog meer vrienden. Iedereen mocht haar omdat ze vriendelijk en slim was. Sarah voelde zich blij en opgelucht. Ik ben niet meer alleen, dacht ze en glimlachte. In de les kregen ze een project. Ze moesten een model van het menselijk lichaam bouwen. Sarah had geen geld voor materialen en voelde zich gefrustreerd. Maar Julia en haar vrienden
hielpen haar. Ze gebruikten oude dozen en papier die ze thuis vonden. Samen bouwden ze een mooi model. De leraar keek ernaar en zei: Sarah, dit is het beste project. Heel goed gedaan. Sarah glimlachte trots. Ze hield van natuurwetenschap en haar enthousiasme groeide steeds meer. Nu wist ze meer dan ooit. Ze wilde dokter worden. In een weekend ging Sarah terug naar het dorp. Ze omhelsde Amina, haar beste vriendin, die haar altijd gesteund had. Ik heb je gemist, zei Sarah met een glimlach. Amina gaf haar een klein tasje. Ik heb wat geld gespaard. Koop nieuwe boeken, zei ze blij. Sarah's ogen vulden zich met tranen van dank. Dank je, Amina. Jij bent de beste vriendin die ik kan wensen. Met de nieuwe boeken leerde Sarah nog beter en voelde ze zich gelukkig met zo'n zielszus. Aan het einde van de schooltijd hoorde Sarah over een grote beurs voor de universiteit. Die was voor de beste leerling van de school. Sarah wilde die heel graag winnen om haar familie trots te maken. Ze wist dat ze daarvoor hard moest werken. Ze studeerde dag en nacht, herhaalde alles wat ze geleerd had en bereidde zich zorgvuldig voor. Na de examens riep de directeur haar naar zijn kantoor. Sarah, je hebt de beurs gekregen, zei hij met een brede glimlach. Sarah kon het niet geloven. Ik heb het gehaald, riep ze blij en rende weg om Amina te bellen. Ik ga naar de universiteit. Ik kan niet wachten. De studie was zwaar. Sarah moest vele uren leren en vaak veel lezen. Ze werkte ook in de bibliotheek om geld te verdienen en haar kosten te betalen. Haar professoren waren vriendelijk en hielpen waar zij konden. Sarah, je hebt een mooie toekomst, zeiden ze bemoedigend. Sarah ontmoette andere studenten die ook dokter wilden worden. Ze hielpen elkaar en motiveerden elkaar als het moeilijk was. Langzaam kwam haar droom dichterbij. Na vele jaren rondde Sarah trots haar studie af. Ze werd dokter en toen ze naar haar dorp terugkeerde, juichte iedereen. Amina omhelsde haar en zei: Ik ben zo trots op je, Sarah. Je hebt je droom waargemaakt. Sarah glimlachte gelukkig. Ze opende een kleine kliniek in het dorp en hielp zieke mensen. Iedereen noemde haar dokter Sarah. Ze keek Amina aan en zei: We hebben het gehaald. Nu helpen wij anderen en geven hoop. Dank je dat je het verhaal van Sarah tot het einde hebt gevolgd. Het betekent veel voor me dat je hier bent en deze reis deelt. Sarah heeft zo hard aan haar droom gewerkt en ik hoop dat haar kracht jou motiveert. We hebben allemaal doelen en dromen, hoe groot of klein ze ook zijn. Wat zijn jouw dromen? Wat wil jij in het leven bereiken? Ik hoor graag meer over jouw plannen. Schrijf je gedachten en doelen in de reacties, dan praten we erover. Het is belangrijk dat we elkaar steunen en aanmoedigen. Heb je vragen of wil je meer verhalen horen? Laat het me weten. Ik waardeer altijd jouw feedback en ideeën. Vond je het verhaal leuk? Vergeet dan niet het kanaal te volgen, zodat je niets mist. Samen kunnen we groeien en onze dromen waarmaken. Elk verhaal dat ik schrijf is voor jou. En ik hoop dat het je blij maakt. Nogmaals bedankt voor het kijken. Ik kijk uit naar je reacties en naar meer spannende verhalen samen.